Ja, ik blijf van jou. De waterliefde zal nog. Spannend. Ik heb nog een klompgoed om voor jou te vertellen. Geluk voor jou verjaardag, mijn vrienden. Hallo vrienden. Fout is dat het koringen op de wereld op wat hij frietjes. Welk komt het er nog aan? Hoeveel koning? Dan worden we weer aan het nog. Kalau die straat mensen zijn me zo. Alle mannen. Nou, ik ken me nou niet. Ik wil nu eerst bij alle worden. Misschien alle komen. Ja. Maar ik heb nog niet kaas gedronken voor alle te teksten. Nee, ik ben uit daar gekomen. Nee, wat? En ik kan nooit jouw verjaardag vergeten. 10 man beleven. Ik ben niet naar te komen. Doe los eens maar op elkaar. De camera. Continue changing.